Met een zieke kat naar de dierenarts. Goedemorgen, ik heb geen afspraak, maar het is dringend. Goedemorgen, is het urgent? Ja, mijn kat is ziek. Wat is er met haar? Ze beweegt bijna niet. Sinds wanneer? Sinds gisteravond. Eet ze nog? Nee, ze weigert helemaal te eten. Drinkt ze water? Heel weinig. Hoe oud is ze? 4 jaar oud. Wat is haar naam? Luna. Is ze een binnen- of buitenkat? Ze blijft altijd binnen. Is dit eerder gebeurd? Nee, nooit. Is ze gevaccineerd? Ja, helemaal up-to-date. Goed, kan de dierenarts haar snel zien? We hebben een annulering om 10:30. Wat is het nu? Het is nu 10 uur. Dus 30 minuten wachten. Ja, is dat oké? Ja, natuurlijk. Vul dit formulier in, alstublieft. Wat voor informatie heeft u nodig? Uw naam, Luna's gegevens en haar medische geschiedenis. Medische geschiedenis? Heeft ze eerder ziektes of operaties gehad? Ze heeft nooit iets serieus gehad. Schrijf dat op het formulier. Oké, heeft Luna iets ongewoons gegeten? Niet dat ik weet. Zijn er planten in uw huis? Ja, ik heb een paar planten. Sommige planten zijn giftig voor katten. Echt? Welke dan? Ja, lelies zijn heel gevaarlijk. Oh nee, ik heb een lelie. Ging Luna in de buurt van die plant? Misschien? Ik weet het niet zeker. Vertel dat direct aan de dierenarts. Ja, dat zal ik doen. Dit is belangrijke informatie. Ik begrijp het. Gaat u alstublieft zitten. Dank u wel. Heeft u Luna's vaccinatiebijwijs? Ja, hier is het. Dank u. Ik geef dit aan de dierenarts. Komt het goed met haar? De dierenarts zal alles doen wat mogelijk is. Ik ben heel bezorgd. Ik begrijp het. U bent een zorgzame eigenaar. Luna is mijn familie. De dierenarts is uitstekend. Dat stelt me gerust. Probeer rustig te blijven. Ik zal het proberen. Meneer Laurent, de dierenarts is klaar. Volg mij alstublieft. Dank u zoveel. Graag gedaan. Veel succes. Luna. Een beschadigd pakket en een schadeklaam. Hallo, er werd net op mijn deur geklopt. Ja, goedemiddag. Ik heb een pakket voor u. Een pakket voor mij? Wacht, dit ziet beschadigd uit. Beschadigd? Ja, kijk naar deze hoek. Oh, ik zie het. Hij is ingedeukt. Het spijt me heel erg daarover. Wat is er gebeurd? Ik weet het niet. Misschien tijdens het transport? Kan ik het pakket weigeren? Ja, dat kunt u. Wat gebeurt er dan? We sturen het terug naar de verzender of u kunt het accepteren. Ja, maar noteer eerst de schade. Hoe noteer ik dat precies? Tekent u hier alstublieft en schrijft u beschadigd. En dan? Neem contact op met de verkoper voor een vervanging. Of een terugbetaling? Ja, of een terugbetaling. Wat heb ik precies bestellen? Ik weet de inhoud niet. Laat me het openen. Oké, Oh nee, wat is er binnen? een vaas? Hij is gebroken. Ik bestelde het als cadeau. Dat is heel vervelend. Wat moet ik nu doen? Maak foto's van de schade. Foto's van de doos en de vaas? Ja, allebei. Oké, ik maak ze nu. Goed, neem daarna contact op met de verkoper. Ja, laat ik ze de foto's zien? Krijg ik een nieuwe vaas? Als u verzekering heeft gekocht? Ja. Ik weet het niet zeker. Controleer uw bestelbevestiging. Oké, dat zal ik doen. We kunnen ook een rapport indienen.
Een bezorgrapport? Ja, het helpt met uw claim. Doe dat alstublieft. Ik schrijf het nu op. Dank u wel. Tekent u hier? En ik schrijf beschadigd? Ja, naast uw handtekening. Gedaan. Hier is een kopie voor u. Dank u wel. Bewaar het bij uw foto's. Dat zal ik doen. Het spijt me dat dit gebeurde. Het is niet uw schuld. Toch is het frustrerend. Ja, maar dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Tot ziens. Tot ziens. Goedemiddag. Goedemiddag. Welkom. U heeft zoveel smaken. Ja, we hebben vandaag 30 smaken. 30? Dat is heel veel. We veranderen elke week een aantal smaken. Echt? Welke zijn nieuw? Lavendel en honing-citroen zijn nieuw. Ravenslijs? Dat is ongewoon. Hoe Ja, het is heel populair geworden. mag ik het proeven voordat ik koop? Natuurlijk. Hier is een klein lepeltje. Het is echt lekker. Ja, zoet en bloemig. Ik vind het lekker. En de honingscitroen? Hier, alstublieft. Oh, dit is verfrissend. Perfect voor een warme dag. Ja, het is vandaag heel heet. Welke maat wilt u? Wat voor maten heeft u? 1 bolletje, 2 bolletjes of 3 bolletjes? Hoeveel voor 2 bolletjes? €4. Ik neem 2 bolletjes. Welke smaken? Lavendel en honing, citroen, alstublieft. Goede combinatie. Beker of hoorntje? Wat voor hoorntjes heeft u? Gewoon of wafelhoortje? Wafelhoorntje, alstublieft. Goeie keuze, het is knapperiger. Ja, dat vind ik lekker. Nog toppings? Wat voor toppings heeft u? Sprinkles, chocoladesaus, noten en fruits. Kan ik wat vers fruit hebben? Ja, we hebben aardbeienbosbox, best. Boesbessen, alstublieft. Nog iets anders? Een beetje chocoladesaus ook? Natuurlijk. Is dit om hier te eten of mee te nemen? Ik eet het hier. Oké, wilt u buiten zitten? Ja, het terras ziet er mooi uit. Hier is uw ijsje. Oh, het ziet er prachtig uit. Dank u. Hoeveel is het? €4,50 met toppings. Hier is €5. Dank u, hier is uw wisselgeld. Houd het maar. Dank u, dat is heel vriendelijk. Komt u hier vaak? Nee, dit is mijn eerste keer. Ik hoop dat het niet de laatste keer is. Zeker niet. Dit is heerlijk. Geniet van uw ijsje. Fijne dag verder. Dank u wel. U ook. Een verloren jas terugvinden bij de bioscoop. Excuseer, ik denk dat ik gisteren mijn jas hier heb laten liggen. Gisteren? Hoe laat precies? Tijdens de voorstelling van 8 uur. Welke zaal? Zaal 2. Hoe ziet de jas eruit? Hij is donkerblauw, een jasje met rits. Heeft hij zakken? Ja, 2 zakken voor. En de maat? Medium. Laat me even controleren in de gevonden voorwerpen. Een moment, alstublieft. Natuurlijk, dank u wel. We hebben gisteravond een jas gevonden. Echt? Ja, laat me hem halen. Ik hoop dat het de mijne is. Hier is hij. Is dit de uwe? Ja, dat is mijn jas. Kunt u dat bevestigen? Ja, ik heb een sleutelhanger in de linkerzak. Laat me kijken. Een kleine Eiffeltoren sleutelhanger. Ja, die is er. Dat is zeker de uwe. Tekent u hier alstublieft. Ja, mijn naam en handtekening? Alstublieft. Dank u wel. Hier is uw jas. Dank u zoveel. Graag gedaan, meneer. Was heel bezorgd. Ik ben blij dat we hem hadden.
Mijn sleutels zaten ook in de zak. Ja, ze liggen er nog steeds. Alles is hier. Goed. U heeft hem heel goed bewaard. We bewaren altijd verloren spullen. Hoe lang bewaart die's? Hieze, Voor 1 maand? dat is heel goede service. Dank u. Na 1 maand doneren we onopgeeste items aan een goed doel. Dat is een leuk idee. Ja, niets gaat verloren. Goed beleid? Komt u hier vaak? Ja, elke week. Dan kent u ons goed. Ja, ik hou van deze bioscoop. Dank u. We houden van onze vaste klanten. De schermen zijn hier heel groot. Ja, we hebben ze vorig jaar vernieuwd. Ik merkte dat de kwaliteit uitstekend is. Dank u dat u ervan geniet. Nogmaals dank voor de jas. Graag gedaan, meneer. Fijne dag verder. U ook. Tot volgende week. Een auto huren met verzekering en borg. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe kan ik u helpen? Ik wil graag een auto huren. Hoe lang heeft u hem nodig? Voor 3 dagen. Welke maat auto? Klein of middel? Hoeveel passagiers zijn er? Alleen ik. Dan is een kleine auto prima. Wat heeft u beschikbaar? We hebben een kleine hatchback, Is die automatisch of handgeschakeld? handgeschakeld. Ik geef de voorkeur aan automatisch. We hebben ook een middelklasse auto met automaat. Is die automatisch? Ja, dat klopt. Goed. Hoeveel per dag? €45 per dag. Dus 3 dagen is €135. Ja, plus verzekering. Hoeveel is de verzekering? €15 per dag. Is verzekering noodzakelijk? Het is optioneel maar aanbevolen. Oké, ik neem het. Goede keuze, dus het totaal is €180. Ja, plus een borg van €200? Ja, we geven die terug wanneer u de auto terugbrengt. Ik begrijp het. Heeft u een rijbewijs? Ja, hier is het. Dank u. En uw paspoort? Hier, alstublieft. Hoe oud bent u, als ik mag vragen? Ik ben 28. Perfect. U moet minstens 21 zijn. Goed. Wilt u een navigatiesysteem? Is dat inbegrepen? Nee, het is €5 per dag. Ik heb mijn telefoon. Dan heeft u geen navigatie nodig? Nee, dat klopt. Wilt u een volle tank? Wat bedoelt u precies? De auto komt met een volle tank. En ik geef hem vol terug? Ja, anders rekenen we extra. Oké, ik begrijp het. Waar gaat u naartoe? Naar het platteland. Prachtig gebied. Ja, ik hou van de natuur. De auto is nu klaar. Helemaal klaar? Ja, laat me het u laten zien. Dank u wel. Controleer alstublieft op schade. Oké, Tekent u hier als alles goed is. ja, alles ziet er goed uit. Hier zijn uw sleutels. Dank u wel. Breng hem terug voor 9 uur op de 3e dag. Oké, en als er een probleem is? Bel ons. Het nummer staat op deze kaart. Dank u zoveel. Graag gedaan. Veilig rijden. Dank u. Tot ziens. De trein nemen van het vliegveld naar het centrum. Excuseer meneer, Ja, mevrouw. ik wil naar het centrum van de stad. Waar bent u nu precies? Ik ben op het vliegveld. Oké, er zijn verschillende opties. Wat voor opties zijn er? U kunt de snelle trein nemen. Wat is de snelle trein precies? Het is een snelle trein naar de stad. Hoe lang duurt het? Ongeveer 45 minuten. Dat is niet te lang. En het is heel goedkoop. Hoeveel kost het? Ongeveer €12. Dat is goed.
U neemt lijn B. Waar stap ik in? Volg de borden op het vliegveld. Zijn er borden in het Engels? Ja, er zijn borden in veel talen. Dat is fijn. Hij stopt bij verschillende stations in de stad. Welk station is het centrum? Stap uit bij het centrale station. Kunt u dat spellen? C-E-N-T-R-A-A-L. Dank u wel. Wat zijn de andere opties? Er is ook een bus. Een directe bus? Ja, de expressbus. Waar gaat die naartoe? Naar het centrum. Is dat het centrum van de stad? Ja, heel centraal. Hoeveel kost de bus? Ongeveer 13 euro. En hoe lang? Ongeveer 1 uur. Iets langer dan de trein. Ja, maar heel comfortabel. Wat dacht u van een taxi? Taxis zijn handig, maar duur. Hoeveel? Rond de 50 tot 60 euro. Dat is veel. Ja, de trein is veel goedkoper. Ik denk dat ik de trein neem. Dat is de beste keuze. Waar koop ik het kaartje? Bij de machine binnen het station. Is het makkelijk te gebruiken? Ja, er is een Engelse optie. Perfect. Koop een kaartje naar het centrum, niet naar een specifiek station. Zeg ik gewoon centrumstad? Ja, precies. Oké, dat begrijp ik nu. Heeft u een zware koffer? Maar 1 middelgrote tas. Geen probleem in de trein. Dank u zoveel. Graag gedaan, een fijne reis gewenst. Dank u wel. Tot ziens. Tot ziens. Geniet van de stad. Telefonisch een taxi bestellen, met alle details. Hallo, ik wil graag een taxi bestellen. Natuurlijk. Waar bevindt u zich? Ik ben op de Kalverstraat 15. En waar wilt u naartoe? Naar het Centraal Station. Oké, hoeveel passagiers? 2 mensen. Heeft u bagage? Ja, 2 kleine tassen. Dat is prima. Hoe lang duurt het voordat de taxi arriveert? Ongeveer 10 minuten. Goed, ik wacht buiten. Ja, wacht alstublieft op straat. Welke kleur heeft de taxi? Het is een witte auto. Enig ander teken om hem te herkennen? Hij heeft een bord op het dak. Wat staat er op het bord? Er staat taxi in geel. Perfect. De chauffeur heet Pieter. Pieter, ik zal het onthouden. Hij belt u wanneer hij aankomt. Wat is mijn naam voor de boeking? Mag ik uw naam? Anna de Boer. Dank u, mevrouw de Boer. Hoeveel gaat dit kosten? Het Centraal Station is ongeveer 15 euro. Kan ik met kaart betalen? Ja, de chauffeur accepteert kaarten. En contant? Ja, contant ook. Perfect. Is er een kind in de groep? Nee, 2 volwassenen. Oké, geen kinderzitje nodig, toch? Is er nog iets anders? Kan ik annuleren als het nodig is? Ja, bel ons terug. Wat is het nummer? Het is 01234556. Laat me dat opschrijven. Neem uw tijd. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, dat is correct. Dank u wel. Is er nog iets waarmee ik u kan helpen? Nee, dat is alles. Uw taxi is er binnen 10 minuten. Ik zal wachten. Fijne dag verder, meneer. Dank u. U ook. Tot ziens. Tot ziens. Ik geef het op. Dit is echt onmogelijk. Ik kan dit niet meer. Wat is er dan? Je klinkt echt gefrustreerd. Wat gebeurt er? Het is dit taalboek. Het is veel te moeilijk voor mijn niveau. Laat me eens kijken waar je aan werkt. Oh, je studeert grammatica.
Ja, precies. Werkwoordsvormen, tijden, alles is Maus in mijn hoofd nu. Ik begrijp het helemaal. Taalgrammatica kan heel ingewikkeld zijn, vooral allemaal tegelijk. Ik wil goed spreken, maar ik maak helemaal geen vooruitgang. Ik studeer elke dag en niets verandert. Misschien moet je je leermethode veranderen. Heb je daar al aan gedacht? Wat bedoel je? Ik heb het beste grammatica-boek. Iedereen raadt het aan. Vergeet het boek even. Je moet echte mensen horen die natuurlijk praten. Echte mensen zoals wij nu praten? Ja, precies. Of alledaagse gesprekken bekijken op video. Echt levensecht taal. Maar helpt dat echt met grammatica? Ik moet slagen voor mijn examen. Vertrouw me hierin. Zo leer je zinstructuren natuurlijk zonder regels te onthouden. Ik denk dat ik te veel nadenk. Ik lees uren aan regels. Precies. Stop met zoveel zorgen maken en begin met luisteren. Je brein pikt patronen op. Weet je een goed kanaal om te bekijken? Iets voor beginners? Ja, er is een goede videocursus online met alledaagse situaties. Is het lang? Ik heb een korte aandachtspannen. Ik verveel me snel. Nee, je kijkt gewoon elke dag een klein stukje, misschien 15, 20 minuten maximaal. Dat klinkt veel makkelijker dan uren dit zware boek lezen. Het is echt zo. Je luistert gewoon en herhaalt de woorden hardop. Simpele oefening. Oké, ik probeer het. Niets anders werkt toch? Dat is de juiste instelling. Laten we nu meteen samen de eerste les kijken. Moet ik notities maken terwijl we kijken? Ik heb mijn schrift klaar. Nee, geen notities, relax gewoon en luister. Laat het natuurlijk binnenkomen. Dit is zo anders dan wat ik normaal doe, maar oké. Ik vertlaande. Ik nu raskande je. Oefening baart kunst. Hoe meer je luistert, hoe beter je wordt. Dank je, Elena. Jij bent zo'n goede leraar en vriend. En jij bent een goede student. Je had gewoon de juiste aanpak nodig. Klaar? Druk op play. Samen carpoolen en een sluiproute nemen. Goedemorgen, Sarah. Stap snel in. Ik heb gewacht. Dank je zoveel voor de lift, Mike. Ik waardeer dit echt. Je redt mijn leven. Geen probleem. We zijn buren, toch? Staat je auto nog steeds bij de garage? Ja, helaas. De monteur belde gisteren en zei dat de motor een groot probleem heeft. Oh nee, dat spijt me te horen. Wat is er precies mis? Iets met het koelsysteem. Het is ingewikkeld. Autoreparaties zijn tegenwoordig zo duur. Ik weet het. Vorige maand kostte mijn auto 800 euro. Alleen voor de remmen. Het is heel stressvol om aan de kosten te denken. Maar ik ben blij dat jij vlakbij woont. Ik help graag. We kunnen carpoolen tot jouw auto gerepareerd is. Maar kijk naar de weg voor ons. Oh nee, waarom zijn er zoveel auto's? Dit is erger dan normaal. Het verkeer is deze ochtend verschrikkelijk. Het is helemaal vast. We bewegen bijna niet. Hoe laat is het nu? Het is al 9:15. We hebben de teamvergadering over precies 15 minuten. Ik ben bezorgd. Ik wil echt niet laat zijn voor de baas. Hij haat dat. Wees nog niet in paniek. Laat me mijn GPS checken op alternatieve routes. Goed idee. Laat het een snellere weg zien. Zeg alsjeblieft ja. Laat me kijken. Nee, de kaart zegt: alles is rood. Elke straat is druk. Wacht, ik herinner me iets. Kun je rechts afslaan bij het volgende stoplicht? Maar dat is een heel kleine woonstraat.
Ja, maar niemand gebruikt hem in de ochtend. Hij verbindt direct naar de achterkant van ons kantoor. Weet je het helemaal zeker? Ik blijf meestal op de hoofdweg. Ik ben helemaal zeker. Mijn zus rijdt die weg elke dag naar school. Het is een goede sluiproute. Oké, ik vertrouw je. Ik sla hier rechts af. Laten we hopen dat dit werkt. Kijk, de straat is helemaal leeg. Geen enkele auto. Wow, je had helemaal gelijk. We kunnen nu normale snelheid rijden. Zie je? We halen het zeker op tijd. Misschien zelfs vroeg. Je hebt de dag echt gered, Sarah. Ik werd zo nerveus over de vergadering. We maken een goed team. Jij hebt de auto en ik heb de geheime routes. Perfecte combinatie. We zijn binnen 5 minuten bij de deur van het kantoor. Geweldig. Dat is fantastisch. We hebben misschien zelfs tijd voor de lift. Ik kan je een koffie kopen voor de vergadering begint. Het minste wat ik kan doen. Dat klinkt heerlijk. Ik heb echt cafeïne nodig. Dank je zoveel. Dank je dat je die sluiproute kende. Je bent briljant. Dank je dat je elke dag rijdt. Ik sta bij je in de schuld. Altijd. Echt. We komen veilig en wel aan. Kijk, daar is ons gebouw. Hé, kijk eens naar dit felle gele bord hier. Welke precies? Er zijn overal aanbiedingsbonnen in deze winkel. Deze hier, de pindakaas, is halve prijs vandaag. Een geweldige deal. Tom, kom op. Niet weer met de pindakaas op sassi. Maar het is zo'n goede deal. Het is goedkoop en lekker. Wat is daar mis mee? Je kunt niet elke avond pindakaas eten voor het avondeten. Het is niet gezond. Waarom niet? Het is makkelijk en handig. Geen koken nodig. Je hebt vitamines en voedingsstoffen nodig. Kijk eens naar de groenteafdeling daar. Groenten zijn saai en smaakloos. Ik hou er niet van. Kijk hier. Deze verse wortels zijn ook in de aanbieding. Ze zijn goed voor je. Nee, dank je. Rauwe wortels smaken naar hout voor mij. Absoluut verschrikkelijk. Je moet ze gewoon goed klaarmaken. Voeg wat boter en kruiden toe. Ik ben geen chefkok. Ik wil gewoon simpel eten dat makkelijk te maken is. We moeten een balans vinden. Iets gezond, maar ook lekker. Oké, prima. Wat stel je dan voor? Wat dacht je van champignons? Hou je überhaupt van champignons? Ja, die zijn oké, denk ik. Ik hou ervan op pizza. Perfect. We kunnen een doos champignons kopen en wat pasta. Makkelijk te koken. Dat klinkt beter dan wortels. Dat kan ik tenminste aan. En kijk eens naar deze mooie rode appels. Ze zien er lekker en glanzend uit. We kunnen er een paar kopen voor Toetje. Ze zien er goed uit. Ik weet dat je een grote zoete kou hebt. Deze zullen perfect zijn. Als we deze appels kopen, kun je dat warme appelgerecht maken dat je laatst maakte. Zeker, dat kan ik doen. Maar wie gaat vanavond de pasta maken? Ik hoopte dat jij alles zou koken. Ik kook vanavond, maar er is één belangrijke voorwaarde. Wat is het? Wat wil je? Ik kook, dus jij moet daarna alle afwas doen, deal? Dat is redelijk genoeg. Afwas doen is een makkie vergeleken met koken. Goed, doe de champignons in een karretje, alsjeblieft, en pak ook wat knoflook. Gedaan en gedaan. Laten we nu naar de kassa gaan. Ik hoop dat de rij kort is. Dit karretje wordt zwaar. Ik ook. Ik krijg echt honger. Mijn maag knort al. Een afspraak maken over de afwas na het koken. Het avondeten is eindelijk klaar, Leo. Kom snel naar de tafel. Wow, dat ruikt absoluut fantastisch.
Wat heb je gemaakt vanavond? Het is champignonspasta met een witte roomsaus en verse kruiden. Mijn mond loopt al vol water. Het ziet eruit als een gerecht uit een chic restaurant. Dank je zoveel. Ga zitten en probeer het terwijl het nog warm is. Dit is absoluut geweldig, Mia. De smaak is ongelooflijk. Weet je het zeker? Ik denk dat ik misschien te veel knoflook heb gedaan. Helemaal niet. Het is perfect. Je kent je vak echt goed in de keuken. Ik ben blij dat je het lekker vindt. Ik was een beetje nerveus over het recept. Waarom zou je nerveus zijn? Je bent een geweldige kok. Alles wat je maakt is lekker. Ik maak normaal alleen simpele salades en boterhammen. Dit was een nieuw recept voor mij. Nou, het is een enorm succes. Veel beter dan mijn gewone pindakaastoast. Alles is beter dan alleen toast voor het avondeten, eerlijk gezegd. Hey, hebben we eerder dessert gekocht bij de winkel? Ja, weet je nog de appels? Ik heb een kleine warme appeltaart gemaakt met kaneel. Je hebt ook een taart gemaakt? Je bent absoluut ongelooflijk. Hij staat nog af te koelen op het aanrecht. Hij zou zo klaar moeten zijn. Ik kan niet wachten, ik ben vol, maar ik heb altijd ruimte voor taart. Wees wel voorzichtig. Als je te veel eet, word je misschien slaperig. Dat is, oké, ik ben thuis vanavond, geen plannen. Maar weet je nog onze afspraak van bij de supermarkt eerder? Welke afspraak? Ik ben het al vergeten. Ik kook en jij doet alles schoon. Alles van het koken. Oh, juist, ik herinner het me nu. Dat was de afspraak die we maakten. Kijk naar de gootsteen. Er staan veel vuile pannen en potten te wachten. Dat is heel veel afwas. Het ziet eruit als een bergwerk. Wil je van gedachten veranderen over de taart? Absoluut niet. Ik doe alle afwas. Het is een volledig eerlijke deal. Goed, dan snijd ik nu een lekker groot stuk taart voor je. Dank je. Ik zal mijn mouwen opstropen en alles wassen na het dessert. Perfect plan. Laten we eerst ons toetje genieten. Je hebt het verdiend. Dit avondeten en dessert samen waren echt het beste van deze week. Dat vind ik ook. Laten we vaker samen zulke avonden hebben. Helemaal mee eens. En ik houd me nu echt aan mijn deel van de afspraak. Hier is je kopje thee, Lily. Precies gemaakt zoals je het lekker vindt. Oh, dank je zoveel. Jack, is dit gemberthee? Ja, met een beetje honing en citroen. Het is goed tegen stress. Je bent echt een reddende engel. Ik heb dit vanavond echt nodig. Je ziet er absoluut uitgeput uit. Was het ziekenhuis vandaag druk? Het was compleet chaotisch. Ik rende 12 uur zonder pauze rond. Wow, dat is intens. Ik weet niet hoe je dit elke dag doet. Mijn voeten doen zoveel pijn. Ik wil hier gewoon voor altijd blijven zitten zonder te bewegen. Je werkt echt te hard. Je hebt echt een goede vakantie nodig. Ik wou dat ik kon. Een week op een warm strand klinkt absoluut perfect. Je zou een ticket moeten boeken naar iets tropisch. Je verdient een pauze. Misschien volgend jaar. Ik kan mijn patiënten nu niet verlaten. We zijn te weinig personeel. Je zorgt echt zoveel om anderen. Dat is echt wonderbaarlijk. Nou, ik wil de mensen helpen sinds ik een klein meisje was. Het is mijn roeping. Dat is speciaal. Weet je, ik wilde ook ooit dokter worden. Echt? Wat gebeurde er? Waarom stopte je met dat nastreven? Ik realiseerde me dat ik enorm bang ben voor bloed. Ik kan er niet tegen. Oh, dat is zeker een groot probleem voor een dokter.
Ja, een heel groot probleem echt. Dus werd ik in plaats daarvan leraar. Ik help mensen op een andere manier. En je bent een uitstekende leraar. Je bent slim en enorm geduldig. Dank je, dat is heel aardig om te zeggen. Ik ben gewoon eerlijk. Deze thee is heerlijk trouwens. Ik ben blij dat je ervan houdt. Drink het op voordat het koud wordt. Ik ben bijna klaar. Daarna ga ik direct naar bed. Goed idee, je moet je batterijen opladen voor morgen. Zeker. Ik heb morgen weer een vroege dienst. Slaap goed, Lily. Je hebt de rust nodig. Dank je voor het praten en de thee. Het heeft echt geholpen. Wel te rusten, Jack. Wel te rusten, slaap lekker en zoete dromen. Ik ga nu naar mijn kamer. Ik ben heel slaperig en kan mijn ogen bijna niet open houden. Het is pas 10 uur. De avond is nog jong. Ik weet het, maar ik heb morgen een vroege vergadering om 8 uur precies. Je zou eerst wat rekoefeningen met me moeten doen. Het helpt je beter slapen. Regge nu, ben je serieus? Ja, absoluut. Een beetje yoga helpt je relaxen voor het slapen. Geloof me hierin. Nee, dank je. Mijn ogen zijn zo zwaar, ik wil gewoon meteen naar bed. Oké, doe wat je wilt, maar vergeet niet om tenminste je tanden te poetsen. Dat zal ik niet vergeten. Maar Emma, ben jij helemaal niet moe? Niet echt. Ik voel me eigenlijk helemaal klaar wakker. Hoe doe je dat? Jij staat ook elke dag vroeg op, om 6 uur ongeveer. Het is de yoga waar ik je over vertel. Het geeft me goede energie de hele dag. Jij bent geen mens. Je bent zeker een machine of zoiets. Ik zorg gewoon goed voor mijn lichaam. Je zou het moeten proberen. Wel, ik heb mijn 8 uur slaap nodig. Wel te rusten. Wacht. Kan ik je een snelle gunst vragen voordat je gaat? Wat is het? Maak het alsjeblieft snel. Vind je het erg als ik de keuken gebruik voor ongeveer 20 minuten? Waarvoor? Heb je honger? Het is best laat voor het avondeten. Nee, geen honger. Ik wil ontbijt voor morgenochtend. Klaarmaken. Jij plant alles zo perfect. Het is bijna irritant hoe georganiseerd je bent. Ik wil muffins maken. Ze zijn snel en lekker en we kunnen ze onderweg meepakken. Dat klinkt eigenlijk heel lekker. Slim bedacht. Het bespaart zoveel tijd in de ochtend als we haasten. Alsjeblieft wees stil. Laat geen zware pannen vallen of sla de kastjes niet dicht. Ik beloof dat ik zo stil zal zijn als een muis. Je hoort niets. Oké, maak dan ook extra muffins voor mij, alsjeblieft. Natuurlijk. Ik laat er 2 op de tafel liggen voor jou met een briefje. Jij bent de beste huisgenoot ooit. Tot morgen. Slaap lekker, zoete dromen, oversleep je wekker niet. Verbrande eieren tijdens het ontbijt. Goedemorgen Sam, je bent vroeg op vandaag. Het is pas 6:30. Goedemorgen Lisa. Ik probeer ontbijt voor ons te maken voor het werk. Dat is echt aardig van je. Wat maak je? Het ruikt lekker. Gewoon wat roerij met kaas. Wil je een bordje? Ja, graag. Ik heb echt honger deze ochtend. Geweldig. Je kunt de vorken en messen uit de lade pakken. Doe ik? Hey, ben je oké? Je kijkt nog heel slaperig. Ik ben uitgeput. Ik bleef te laat op om films te kijken op Netflix. Je loopt eruit alsof je slaapwandelt. Misschien ga je zitten. Ik voel me als een complete zombie. Maar ik moet iets eten. Wees voorzichtig met het hete fornuis. Verbrand je niet. Maak je geen zorgen over mij. Ik ben een meesterkok. Weet je nog? Wacht even.
Ruik je dat? Er klopt iets niet. Wat ruik ik? De koffie. Ik heb hem net gezet. Nee. Het ruikt naar rook. Er brandt iets. O mijn God, kijk naar de pan, de eieren. De eieren zijn aan het verbranden. Zet het vuur direct uit. Oké, ik heb hem uitgezet. Oh nee. Dat was op het nippertje. We hebben bijna de rookmelder afgezet. Er is overal rook. Doe het raam open. Oh nee, de eieren zijn helemaal zwart, als houtskool. Ik denk niet dat we die kunnen eten. Ze zijn verpest. Het spijt me zo, Sam. Ik was helemaal afgeleid tijdens het koken. Het is geen groot probleem. Ongelukken gebeuren als je moe bent. Maar nu is het ontbijt verpest. En kijk naar de klok. We zijn aan de late kant. Precies. We hebben geen tijd om opnieuw te koken. Laten we gewoon een glas melk drinken en een banaan pakken. Alleen melk? Dat is een nogal triest ontbijt. Het is beter dan verbrande eieren. Tenminste is het iets. Je hebt gelijk. Hier is je glas. Drink het snel op. We moeten binnen 5 minuten weg, anders missen we de bus. Oké, ik maak dit vanavond schoon als we thuiskomen. Goed plan. Laten we nu gaan. Pak je tas. Goedemiddag, Zeezicht Hotel. Met Jason. Hoe kan ik u helpen? Hoi Jason, mijn naam is Betty Molenaar. Ik heb een vraag. Hallo mevrouw Molenaar. Hoe kan ik u vandaag helpen? Ik heb een reservering voor komende vrijdag. 3 nachten. Laat me even in ons systeem kijken. Ja, ik zie het hier. Een eenpersoonskamer voor 3 nachten. Dat is correct, maar ik heb helaas een probleem. Wat is er mis? Is alles oké? Ik kan komende vrijdag niet komen. Er is iets dringends gebeurd op het werk. Ik begrijp het helemaal. Wilt u de boeking annuleren? Nee. Ik wil alleen de datums veranderen als dat mogelijk is. Oké, geen probleem. Wanneer wilt u ons in plaats daarvan bezoeken? Kan ik het verplaatsen naar volgend weekend? Dezelfde vrijdag tot zondag. Laat me even naar onze kalender kijken. Een moment terwijl ik controleer. Oké, ik hoop dat er een kamer is. Vingers Nou, u heeft geluk. We hebben nog 1 kamer over voor volgend weekend. Dat is geweldig nieuws. Dank u zoveel. Maar ik moet u eerst iets belangrijks vertellen. Wat is het? Is er een probleem? De prijs is anders, voor die datums. Het is hoogseizoen. Is het toevallig goedkoper? Ik ben bang van niet. Het is eigenlijk duurder. Oh, hoeveel duurder praten we over? Het is €30 meer per nacht, dus €90 totaal. Is er ook een kosten voor het veranderen van de datum? Ja, er is een standaard wijzigingskosten van €50. Wauw, dat telt snel op. Dus €140 extra. Ik weet het, het is momenteel ons drukke seizoen. Mijn excuses. Nou, ik heb echt heel graag vakantie nodig, dus ik betaal het. Dank u voor uw begrip. Zal ik de verandering nu bevestigen? Ja, ga alstublieft door en maak de verandering. Helemaal gedaan. Ik heb de nieuwe bevestiging naar uw e-mailadres gestuurd. Dank u voor uw hulp, Jason. U bent heel behulpzaam geweest. Graag gedaan. Tot volgende week. Een veilige reis gewenst.